We zijn er. Ja. Merci. Ja, graag gedaan. Dames en heren, welkom bij Quarantaine. En welkom ook Jeroen van Dijk. Hey, dank je wel. De voltallige crew applaudisseert. Dank je wel. Ik vind dat tof dat jij zo wou komen. Ja. We hebben even getwijfeld of we het met deze weer gingen kunnen doen vandaag. Omdat ik dacht dat het echt ging stoppen. Daarnet was het nog hard aan het regenen. Ja, en tent wegwaaien en doen. Ja, ja nee. Ça va, het zonnetje stabiel. Ja, het warmt op, gevoel het. Maar jij bent vandaag al in Lint geweest. Ja. Ja, ik ben... Waarom, Jeroen? Ja, we zijn terug aan het filmen met familie. Ja. Dat is tof, hè. Ja, ik heb eergisteren mijn eerste dag gehad. Het ging, hè. Ja, maar ik vind dat toch wel een gedoe, hè. Ja, het is raar, hè. Ja. En soms ook denk ik van... Dat zo... Ze schminken u dan, met handschoenen en een mondmasker en zo'n plastieke ding. Ja, zo van die onderwaterlassers zijn dat. Ja, ja. En weet je wat ik het ergste vind? Maar het is goed gelukt, hè. Dat heb ik zelf gedaan. Ik heb zo'n verschrikkelijk dikke rode ogen al 2 dagen van de allergie. Je zou denken dat het regent, is dat niet, gelooft mij. Dus zink ik er niet heel zo opgedrongen uit? Opgedrongen? Ja. Nee. Opgedrongen is een raar woord. Dat zou ik niet direct zeggen. Allee, hoe noemde dat dan? Dat je zo'n dik gezicht hebt met opgeblazen. Dat een beetje. Bedankt, Jeroen. Ik ben blij. Nee. Ik hoop dat mijn buurvrouw, om die kant, Christianneke, dat ze ontkijken is nu, want ik heb ontdekt, sinds dat ik meespeel in familie, ik wist al dat dat leefde onder de mensen, maar hoe dat mensen daarin opgaan, tegen mij, Christian. De Tony, ik moet hem niet, hè. Nee. Ja, maar die... Zeg maar, die Jeroen, dat is echt een kei toffe. Dat geloof ik niet. Ja, nee. Ze zeggen, ja, maar ja, je hebt dat al eens gezeten. Maar, oh, dat is toch een... Nee, ik moet hem niet. Hè. En dan denk ik, oh, ik wou dat die je nu kon zien en zien dat jij wel echt een toffe bent. Want is dat heel heftig, die reacties? Ik krijg toch wel veel reacties. Er was ook eens iemand, de beste vind ik, iemand die zei, ik zal eens tot ginder komen en dan zeggen wat jij allemaal aan het doen bent. Dat is speciaal. Tot waar komen? Ja. Al om ten eerste. Hè? Tot in de familie. Ah, serieus? Ja, voor de mensen die het niet weten, Jeroen speelt een zeer slechterik in familie. Ja, ja. Tony, en die heeft... Wacht, waar zitten we al? Dat ik hier niks verklap. Waar zitten we op dit moment? Waar zitten we? Ik heb Hanne gekidnapt. Juist, ja. Dan mocht ik dat. En Hanne is zwanger. En juist. Ik hou die in quarantaine eigenlijk. Ja. Quarantoni noemen ze mij. Ah ja. Quarantoni zit in quarantaine. En, ah ja, dus, maar dat is mijn dingetje, hè. Dat is onze Margot. Margot, ja. Oh, die ken ik dus al vanaf. Ik heb die weten geboren worden, hè, weet je dat? Ja, die is ook hier van nergens. Ja, die is van Lint. Ja. En die heeft 2 broers, die zijn mijn leeftijd. Was ik goed met bevriend vroeger en ineens was die mama zwanger terug, van een derde nog, maar dan was die zo 40 jaar en dan iedereen zo, oh, amai, die is nu nog zwanger, terwijl dat nu helemaal zo, hè. En dan heb ik Margot ook weten geboren worden. Ja. En Margot is door iedereen graag gezien, hè? Ja, dat is, maar ik vind dat die dat ook kei goed tof. Maar we hebben het, dat is misschien wel iets heel grappigs als je zo van die, ik ben dan de slechterik en ik kidnap haar en zij is zo populair, dus dat... Dan moet ik het nog iedereen erger. Haalt mij, dat is ook tof natuurlijk. Ja. En, maar onderling, wij schieten natuurlijk goed op. En juist de scènes, dat ik met u ook. Ik heb u ook een serieus een hak gezet. Mm. Je had ineens geen werk niet meer. Bedankt, hè. En, maar dat zijn wel toffe scènes. Op de set is dat dubbel zo hard lachen, vind ik. Ja. Ik vind dan echt dat de mensen dat eens zouden moeten zien, hoe dat is achter die hoe dat je... Ja. En ik heb nu toevallig er straks, die het zit in de familie, op VTM Go gezien, met Caroline Maas. En die doet zo haar favoriet, haar top 5 van bloopers. Man, dat is hilarisch, hè. Ja. Dat vind ik altijd het beste, eender welke serie, de bloopers. Dan moeten ze ook een daily van maken. Ja. Want dat kan. Ja. Dat en dan zag ik ook Like Me bloopers staan, dat heb ik ook niet gezien. Daar zit ik niet in, denk ik. Nee. In de bloopers. Nee, natuurlijk niet. Hoe is dat daar met Like Me? Dat weet ik niet. Wij gaan hopelijk een 3e seizoen draaien. Dat was normaal nu gepland ergens. Ah, ja, dat is van mei tot... de zomer. Allee, inderdaad. De zomervakantie beginnen wij normaal. Ja, he, normaal 1 juli. Dus alles kan nog, hè. Mm-hmm. Alles kan nog. Ik vind dat een topserie, Like Me. Ja, dat is leuk, hè. Oh, daar heb ik ook keiveel goede reacties op gehad. Hoewel dat ik er ook een ambetante speel, hè. Ja, de wedding planner, hè. Ja, maar een betaald mens, hè. Maar echt van, oh, je doet dat goed. En dan denk ik, oh.
Dat had ik niet verwacht. En je praat mooi. Oh, ik praat mooi. Daar heb ik het heel moeilijk mee. Ah, dat was toch goed? Oh, dat was lachen. Ja, dat was lachen. Oh, dat was lachen. Oh, wel, ja, dat is... De... Ja, dat was goed, dat was lachen. Ja, die A-ins. Nee, ik kan dat wel, maar dan voel ik dat zo niet natuurlijk. Maar dat is ook helemaal niet... Ik heb die rol in Like Me. In familie, dat is meer hoe dat ik zelf ben. En daar mag ik ook een beetje gewoner praten. Ja, ja, maar dat is allemaal tof. Zeg dat ik het gezegd heb. Ik hoor onze hond. Ah, ja. Komt hem? Nee, nee. Oh, vorige week is hem hier helemaal op het einde. Ze konden hem niet meer houden. En ja, ineens zat hem hier achterhand aan de boom. En dan is hem naar hier gelopen en toen was het gedaan. Dus dan heeft hij hem hier wat omver gegooid. Dus. Dat is wel tof, hè, dat thuiswerk. Ja, ik doe het geerlijk. Zeg, jij kunt geen liedje zingen, toevallig? Ik ken niet, nee, daar ben ik niet sterk in. Jawel, want jij schrijft, jij zit toch ook een muzikant? Ja, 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 ik probeer al jaren. ik ben er zo goed in dat ik er echt al jaren aan het oefenen ben. Maar nee, jij zingt ook zelf, hè? Ja, ja. En zelf en gitaar. In Like Me mocht ik een heel triestig liedje zingen. Juist, ja. Ah, ja, tuurlijk. Ja. Ja, en dat was zo goed dat ik er mijn vrouw mee doodgezongen heb. Ja. Dus dat was... ik probeer wel muziek te maken. Ik zou heel graag ooit nog eens op... Ik heb altijd een beatboxbandje gehad. Dus met de mond zo, hè. Serieus? Met vier. En, maar ik wil zo eens mijn eigen plaat. Wilde jij... Jij hebt ook een plaat gemaakt, hè. Allee, dus ik ga dat je ook... Je ziet, hè. Mijn carrière is doen, gigantisch. Allee, ja. Ik moet een Anthony... Vragen of dat mij helpt en dan... En dan gaat dat. En een cameraploeg op u en dan komt dat allemaal goed. Nee, maar dus dan mag ik u binnenkort eens vragen als muzikale gast hier? Of... Natuurlijk, natuurlijk. Ja? Oké, top. Maar mag nog kiezen in welke taal. Ik moet het nog verzinnen, dus dat is goed. Oké, ja, wel, dat is goed. Want ik heb vandaag iemand anders als muzikale gast, maar die ook wel een beetje komt babbelen, omdat ik ze zo graag zie. Ingeborgske, kom je erbij? Oh, dank u, dank u. Hey. Wat wil jij mij? Ik wil jou graag jaren in Toekse. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Oh, wat vreselijk, hè, dat we zo niet even dit mogen doen. Tom, hè? Oh. Dan zitten we zo afstandelijk. Ja. Dan zitten precies... Niet, je vertrouwt niemand niet meer precies. Ja. Of zo. Aziatisch groetje, dat kan wel altijd. De namaste. Ja, dat is iets voor u, hè. Goed, Jeroen. Ja, dat kunnen we nog wel. Zat op de trampoline of wat? Nee, ik heb me gedragen. Maar dat is fantastisch hier, dat ding. Ja, dat is leuk. Maar vooral voor warm te krijgen. Want ik ben echt... Ik ken altijd 34 graden en half, hè. Och. Echt. Ik heb nooit geen koorts. Dus als ik ziek ben, heb ik 36 en half of zo. Dat is wel normaal. Dus ik ben een beetje onderkoeld altijd. Ah ja, maar je zegt jij ook zo smalletjes is. Ja. Zou het dat zijn? Ja, je hebt geen vetlaagje, hè. Oh, jongen, weet je, Allo is hier, hè. Maar ja, we gingen het er niet over hebben, hè. Nee, mooi, mooi. We houden die vooral uit beeld, hè. Ja, ja. Allo, weet je wat hij zegt? Gelijkt op Mark Koeken. Mijn kledij lijkt op Mark Koeken. Wat zou die daar willen mee bedoelen? Ik bedoel, dat, en dan zijn we met een man, ja. Uw manager, ja. Zij ook nog, is het een kerstuitzending? Weet je wel? Maar dan moet ik nog beginnen. Dus voelde een beetje mee met mij, dat is toch niet tof, hè? Ik vind het eerder een omgekeerd verkeerslicht. Oh! Maar ik kan hier een bijspulletje voor, met zo'n warm ding. Mm. Maar ik vind het toffer zo. Wat waterdicht, winterdicht. En voilà. Goed. Het is geslaagd, het is goed. Allee, ja, dit moest je en het is warm waarschijnlijk. Ja, en het is al beter. Zeg, ik heb van de week uw man, mijn manager dus, aan de lijn gehad. Moeten we dat niet uitleggen? Wat? Hè? Dus uw man is mijn manager. Ja? En mijn man is uw manager. Ja. Allee, dat ze mee zijn, hè? Ja, ja, dat iedereen mee is en dat heeft ook zijn redenen. Ja. Ja. Dus, ja, want anders... Ja. Nee, nee. Dat kan niet, hè? Nee. Je moet dat doorschuiven. Ja. Die mannen moet je naar iemand anders doorschuiven. Ja. Goed zo. Ja. Dus van de week had ik in een slecht momentje... Moeten we even stoppen voor het geluid? Ah, nee. In een slecht momentje had ik uw man aan de lijn. Ja. En ik zeg, ga even, het is allemaal niet. Het is allemaal zo veel en ik weet het allemaal niet meer. Ja. En hij zegt op een gegeven moment, zegt hem een zin. En ik zeg, hij zegt, dat is een liedje van Ingeborg. En ik zeg, dat is mijn lievelingsliedje. Als dat gebeurt. Oh. En dat begint met als de wereld op mijn schouders nu staat. Ja. Dat is iets voor u. En ik heb altijd ik vind dat zo'n mooi nummer. Dus ik heb die een tekst opgezocht. Ik heb die naar mijn man doorgestuurd. Die zat naast mij gewoon zo. Ik zeg, schat,
lees eens. En dan zing je op een moment, als dat gebeurt, zie me dan graag, zeg me dan 100.000 keer vandaag. Ik zie je graag. Dus hij heeft één dag geen 100.000 keer, maar toch nog heel veel gezegd. Oh. Ik zie je graag. Lief, hè? Dus die verstaat dat ook. Ja, eigenlijk ja, wel. En anticipeert daarop. Ja. Ja, maar ik moet wel de tekst van dat lieke deur sturen, want dat is zeg, maar nu wat ik wel zie... Ja, we hebben dat niet gerepeteerd, dus, hè? Nee. Nee, we hebben iets anders voorzien. Maar ja, goed. Nee, maar dat is niet erg. Nee, maar ik wou dat maar even zeggen. Chance. Dus jij gaat dat nu als dat gebeurt zien? Ja. Ik voel je zo komen. Nee, schat, ik niet. Nee. Okay. Ik wou dat gewoon maar even melden, omdat ik dacht... Ah, dat is ik wil tof. Dat toch eens gezegd hebben. Nee, wat ga je dan wel doen? Wel. Jij gaat dus bebop dinges doen. Oké. Ja, ik ben klaar, ja. Maar zie je dat zitten? Zou dat niet tof zijn? Als we de tekst daarop projecteren. Dit is echt wel heel spannend nu. Hè? Ah ja, en dan moet ik een beatje doen. Ja, zo. Beatbox, dat is met de mond. Ja, zoiets. En ik zal wel wat woordjes erbij verzinnen. Ah ja? Maar dat is zo tof, aan live. Ik ben blij dat ik hier zit, jong, en dat Jullie het moet doen. Ah ja, wat moet ik doen? Dus, wat is het tempo? Dat weet ik nog niet. Dat zijn moeilijke vragen. Het eerste wat we gaan doen, is we doen een klein stukje uit Where the Sky Touches the Sea. Mm-hmm. Ja, als jij bij de cd-voorstelling. Ja. Heel rustig liedje. Halleluja, halleluja. Kun je zo meezingen. Dan. Maar dan zijn we een grijze vent. Dus juist hier, aan we aan het soundchecken waren. God, dat toch niet doen, hè. Zo. En dan word ik echt altijd zo een beetje onzeker. Mm. Zo zie ik er niet uit. Nee, inderdaad. Het valt niet op. Maar dan ik zeg, wat wilde nu? Ja, zingt door de wind. Ik zeg, wat blief. Dat is belachelijk. Dat is echt 32 jaar geleden. Maar dus, zo werkt dat na 32 jaar huwelijk. We maken een compromis. Ah, ja. Dus we gaan een stukje halleluja doen. En dan gaan we de Engelstalige versie van Door de Wind rappen, terwijl jij doe. Oké. Of zo. Ik heb dan net gehoord dat jij dat doet, hè? Ah ja, voilà. Wel, dan zal ik dat doen. En moet jij een ritme weten? Ja, dat... Of je valt in, hè. Of ik val in, dan voel ik het wel. Oh, ik vind dat zo tof. Wat wilde jij doen dan? Nee. Kijken en luisteren wil ik doen. Sorry. Nee, ik doe niks. Ik wil kijken en luisteren. Ik ben veel te benieuwd. In uw hof. Zo, kom, doe maar. Ah ja, dat heb ik gezegd van het begin. Mannetjes, okay. Ik zit hier van 9 tot 10 en laat het maar allemaal gebeuren. Okay. Ah, wel. Maar vind je het leuk? Ja, natuurlijk vind ik het leuk. Het is mega spannend, want ik heb het dus nog niet gedaan, hè. Ah, die combi. Mm-hmm. Nee, ik ook nog niet. Daarvoor nog nooit. Ik vind het gezien. Ook ineens heel spannend worden. Ja, maar als het niet lukt, doen we het opnieuw, toch? Ah ja, tuurlijk. We kunnen knippen. We knippen en we plakken daarachter. Oké. Okay. Dat is Tom. Dag Tom. Ik heb die dus ook 3 maanden niet gezien. Hè? Dus door jou krijg ik hem te zien. En mag ik er tamelijk dichtbij staan, vind ik ook. Ja. Tom, is het een goed gestemd nog? Of is die nu hopeloos door de temperatuur? Ja. Oké, okay. Spannend. Ik ben heel blij, want ik heb... Ja, ik kan daar staan, want ik heb daar best die micro. Hè. Goed. Ik heb haar een cd, ik ben aan die voorstelling geweest, dat was fantastisch. Ah ja. Maar echt, hè. Oh, ik zo goed. Toch, maar jij zo boft over mij. Nee, maar dat doe jij ook over mij, maar ik meen dat ook. Dat is echt kei tof. Ja, hé. Maar voor de mannen van Anthony, in de pauze, net in de soundcheck, die gaan nu, zit nu te kijken, hè. En die als zoiets, doe maar. Dat wat hij normaal doet. Voilà. Halleluja, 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 be still and know I am one. Halleluja, halleluja. Halleluja, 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 be still and know I am one. Ja. Ja.
pick up the pieces, that's all I can do. Wipe out the memories, try to start anew. Change my vision of what love can do, what love can do. I never wanted to lose you, nor even accuse you. I just wanted to hold you, just like I told you. Hallelujah, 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 hallelujah. Be still and know I am one. Oh, my bad bandje. Ja, ja. Top is dit. Je hebt echt dat dingen van dat jullie altijd hebben bij Liefde voor Muziek, toch? Ja. Zo, maar ah, ja, ja, ja. Weken over gerepeteerd en wij doen dat even zo. Voilà, zie, je ziet, hè, die Liefde voor Muziek. Hè, dat dat allemaal samen, niet moeten al repeteren. Ze ervoor. Ja. Oh, cool. Ik wist dat ik jullie samen moest vragen. Wat een topcombo. Zo ja, goed, totaal hè? Niet... Totaal tegenovergesteld. Ah, totaal niet. Nee, totaal niet, ja, niet kloppen, waardoor dat juist klopt, vind ik. Ik was met het stukje van familie niet mee, want ja, ik zie dat niet. Ah, ja, nee. Voilà. Maar ja. Ik ken je wel een beetje van daarvoor en zo. Hè. Ah ja? Ja. Allee, van, goed, maar zo van de dingen die je gedaan hebt, ja? Ben wel een beetje mee. Ja, ja, ja. David, hè? Zullen ja. Jij daar door ja, lang haar, mee? Lange baard. Ja. Heel dan word jij zo weer een deel. Naakt, met mijn broekje dan. Ah ja. Zo. Wat was dat nou weer? Dat was zoiets, like, allee, jij wordt toch een onbewoner? Of, allee, ik bedoel, ja, ik zat dan zo ergens op een eiland, verloren gelegd, zeg maar. Ja, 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 ja. En dan kwam iemand mij zoeken en vinden. Juist. En dan mocht ik mee naar Vlaanderen. Hey, want dat wilde natuurlijk, hey, op een eiland opgroeien en dan naar Vlaanderen. Nou ja, uiteraard. En dan begon het plezier. Ja. En dan konde je niet spreken en zo. Of, alleen nee, dan moest ik dat allemaal nog leren. Klopt. Ja, dat weet ik weer. Weet je dat ik ook wel? Maar ja, ik denk niet dat ik het mag vragen. Ik kon het niet doen. Ik kan mij gedragen. Ah. Oh, dat is jammer. Ik zit er niet heel nieuwsgierig nu wat ik ging vragen. Ja. Ja. Ik ben altijd geïnteresseerd in hoe dat koppels in elkaar zitten. Dus ja, heel dat verhaal met Nathalie Meskes. Daar ben ik natuurlijk nu heel erg in geïnteresseerd. Maar misschien moeten we daar niet over hebben. Wow. Ik stel soms verschrikkelijk lastige vragen. Ah, ja, ja. Ah, ja. Al met tegen. Is dat, met dan tegen. Daarvan dat mensen ook soms zeggen van... Zijn jij niet de ex van Nathalie Meskes? Ja, dat komt nog. Dat, ja. Dat komt wel vaak. Of in het collectief, komt, denk ik. Hoor. Dat denk ik ook. Ja, ja, ja. Ja, ja. Het was ook Nathalie die mij kwam vinden toen. Hè. Ja. Ah, ja, voilà. Lastig. Maar wil je er iets over vertellen, Jeroen? Of is zoiets? Laat mij gerust. Nee. Wat nee, nee, nee. Ja, je mocht er natuurlijk iets over vragen. Ik kan er wel iets over vertellen. Maar gaan we dat gaan we misschien lief, allemaal he? Halen. Nee, nee. Oh, maar dat vind nee, ik een nieuw lief, hè? Ah, ja, ja, ja. Ah, dat is ook interessant. Ja, ja. Maar jij gaat er dan rond, dus. Ja, ik vind het interessant. Ja, ja ik zei... Ah, je bent weer... Ja, goed, ah, goed. Tof. Nee, omdat... Ik heb jarenlang zo dat soort interviews zelf... Allee, ja. En zo geïnterviewd, constant. Ze probeerden altijd. En wij waren zo getraind om daar... langs te fietsen, dat was echt... Wij waren er zo goed in. Je moet die training nog krijgen. Ja. Als je zo eens een paar dingetjes wilt opschrijven... En nu doe ik dat omdat ik denk van... Misschien wil ze het er inderdaad niet over hebben. En dan zeg ik, maar hij heeft een nieuw lief. Onbewust, hè. Ja, maar schoon, schoon. Ik ben eigenlijk meer dan lastig type. Ja. Van, vertel. Ja. Je hebt dus een nieuw lief. Ja, ja, ja. Ja, een superleuke. Je gillet net een kat. Een kat, ja. Maar ja, we hebben een kat gekocht. Ja, ja. Dat is toch wel iets, hè? Dat is toch wel een schone stap. Dat is al iets. Een kat. Wij hebben er twee. Ah, voilà. Ja, en één die keilang verloren was. Ja, maantje. Allee, zon was verloren. Nee, nee, dat is juist. Ja, maar ja, het is broer en zus, zon en maan. Het zijn twee grijze Brits kort haar. Wat is het van jou? Want jij hebt ook van... Wel... Wij hebben altijd stratiers gehad, hè? Ah, ja? Maar nu zo vragen eerst... stellen en nu niet laten antwoorden. Ja. Top. Ja. Maar ik zeg juist zelf. Zeg, wat deed jij? Want we hebben twee Brits kort haar. En ik, maar dat is goed, want dan kan ik denken over wat ik nu weer heb. Want ik wist dat niet direct. Maar even, is zo'n merk... Nee, ik heb een ragdoll. Oh my, dat is zo'n keiveel hard. Richie de ragdoll. Oh. Ja, en die is super... Die denkt dat hem een hondje is, denk ik. Die apporteert. Ah, oh, tof. Een balken en dan gaat hij dat halen. Je hebt dat gezien, dat is gepost. Ik heb dat ja, en dan gaat hij dat halen en komt hij terug. En die is graag bij ons. Ah, dat is tof. En die doet niet veel.
Ja. En, leuk. Weet je, dus als je die beesten streelt, hè, ja. Je mag je partner maar strelen en zo. Strelen. Maar dus oxytocine, hormonen, ik bedoel, als je streelt en knuffelt, gaat onze oxytocine naar omhoog. Dat is heel belangrijk voor de mensen thuis. Als we dat gaan stoppen, is dat niet goed. En daarom zijn die huisdieren zo super blij nu. Ja, ja maar zeker voor de mensen die alleen zitten. Wel 2 maanden of 3 maanden niet goed bezig. Ja, met huisdieren. Met je huisdieren. Nee, maar ik bedoel, komt die stof ook vrij als je elkaar knuffelt of enkel je huisdieren? Ook, beide, allemaal. Mijn of appartement dit. Ligt vol plukken. Ja. En die kat. Ja. Aan het ruiven. Overal. Ik kom een trap op en ik zie allemaal stukken kat liggen. Ja. En dan kom ik beneden en ik ben nog een poos. Echt, hoor, dat is verschrikkelijk. Maar die komen zo echt nu, zeker sinds dat hij een hond er is, dat is zo'n ritueeltje, s'avonds, hè, hond op zijn plaatsje slapen, ik naar boven, katten eten. En die eten daar niet op. Die komen eerst naar boven, want ik kan altijd eerst naar het toilet voor ik kan slapen. En die komen op de wc, als ik op de wc zit, elk onderkant, en dan moet ik die zo aaien. Zo. En dan gaan die echt op hun rug liggen, zo met die 4 poten. Ja, zo. Zo van, aai mij. En dan zit ik er. En dan pas gewoon die naar beneden voor het eten. Ik vind dat heerlijk. Dat is echt en dat is als jij op het toilet zit? Ja. Ja, dat is bij ons ook. Ja. Die begint te miauwen dan. Dat is zo het enige moment dat hij helemaal in paniek denkt. Gebeurt er? Ja. Ja. Dan moeten ze de toiletdeur open zetten. Ja. En dan zo echt kijken naar mij. Zo cool. Van, hallo, ja. gaan we niet aaien vandaag? Of wat is het probleem? Dan denk ik, oké. En dan is een andere jaloers en dan heb ik de dia te lang geuit, dan moet ik weer de dia. En ik vind dat ook voor mezelf, dan moet ik in evenwicht zijn. Ja, ja, maar twee dat is moeten ook. Evenveel geuit. Ja, ja, dus. Hey, want die zijn er gevoelig aan ook. Ja. Ja, als ik zit te kijken naar uw programma, dan denk ik altijd zoiets dat God zegt over niks. Hè. Maar dat God zegt over niks. Zo van... Top is deze. Ja, oké. Maar ja, je moet het kunnen. Ik zeg altijd... Hoe kan die dat? Allee, om dat over niks te laten gaan. Zo. Van, we zitten over katten en er buikskennen we evenveel aaien. Ja. Maar jij bent erover begonnen. Jij bent begonnen over. Dat is in uw schuld. Ah, ja. Ik wou het over zeer diepgaande, emotionele onderwerpen. Ja, laat ons dat doen. Ah nee, kans verkeerd. Ik heb al langs me ingeborgen een heel tof... vrij in het begin van de quarantaine een Zoom-gesprek gehad. Mm-hmm. Dus met haar en nog 2 andere dames van wie ik de naam nu even niet meer weet. Huh? En dat was zo'n... Of mag ik dat niet vertellen? Jawel, Kim en Annemie. Ja, ja. Psychotherapeuten. Hè. We zijn officieel, Kim en ik, ook officieel nu psychotherapeut. Hm? En ik vind dat heel interessant dat jij dat zo interessant vindt. Dus dat, is een soort, dat was een soort van sessie. We hebben toch een uur gebabbeld of zo over van alles en nog wat. En dan moesten zo een kaart... trek je met een woord op en de laatste zin die ik had gezegd moest dan over dat woord gewoon. Ja, ik leg het niet goed uit. Nee, hè? Nee, ik leg het niet goed uit. Leg de gaat maar uit. We hebben dus kaarten gemaakt met een gaatje in. En dat noemen we interactiekaarten. Maar ik heb ze nu niet bij, want ze worden ontwikkeld nog. En de bedoeling daarvan is dus dat we dan afwisselend een kaart nemen en dat thema dat nu op de voorgrond zit. Wat zit er bij jou in je leven nu op de voorgrond? Ja. Nu? Ja. Ja, corona, denk ik. Corona. En dan nemen we de zin. En dat gaatje, daar steken we dan corona in. En dan zeg ik de volledige zin. En dan gaan we in interactie. Want we zijn interactieve psychotherapeuten. En we hebben dat met Karen dan. En met Luca Loo. En met nog een paar vrienden eigenlijk. Hè, voor te testen. Dat is heel tof. Ik vond dat ook heel tof. Maar ja, jij kunt er ook moeiteloos mee om. Hè. En dat is wel fijn. Ja, dat is gewoon omdat ik... Maar dat is omdat ik zoveel aandacht nodig heb. Allee, omdat ik ga bijvoorbeeld kei graag... Nog een therapeut of een psychiater of zo. Dat gaat over mij. Ik mag vertellen. Ja. En ik vertel zo graag. Ja, is ze precies kei geïnteresseerd aan in mij? En dan denk ik, maar dat is natuurlijk niet daarom. Maar ik vind dat tof dat die vragen stelt over mij. Oh, eindelijk. Eindelijk. Iemand is geïnteresseerd in mij. Dat is al 150 euro. Nee. Maar ja, dat is... Vraagt die 150 euro? Nee, ik zeg ze maar iets. Maar zo gelijk, met die sessie ook. Dan zit ik gewoon zo heel geïnteresseerd te luisteren naar wat ik zeg. Zelfs nu dat ik net zeg van... Hey, dat ik dat antwoord omzeil. Jij zegt, en zo doe jij dat. En dan denk ik, ik vind dat zo interessant hoe dat een mens in elkaar zit. Ja, dat is ook. Dat is het leuke aan het beroep ook, vind ik. Maar je hebt heel veel therapeuten ook die zo alleen maar parafraseren en herhalen wat je zegt. Daar word ik echt verschrikkelijk lastig van. Hè? Dan denk ik, doe niet zo. Doe niet zo. Ik heb je helemaal door. Ja.
heb je me helemaal door. Ja. Ah. Zo, hé, want dus dat heb ik niet graag. Ik heb wel graag iemand die ook een beetje leeft of zo en die in interactie ja, hoort. Ja, ja. Ik heb zo een dokter waar je dan tegen zegt van ja, en ik heb al heel een tijd last, want aan mijn voet, ja, uw voet, ja. Dat gaat niet. Ik kapot. Ik moleste die eigenlijk wel met mij. Ja, maar dat is omdat ik er zeker s'avonds heb ik dan altijd jeuk. Ja, jeuk, ja, ja, jeuk. Wat de hel? Hij is wel aan het luisteren. Hey, maar die leren dan echt zo op school, hè. Oh, dat is, als je een beetje ouder bent op school, dan doorprik je dat. Maar als je zo 18 bent, dan geloof je dat ook dan allemaal. Dan denk je, ah ja, ja. Dan loop je heel je leven al die mensen te herhalen. Ja. Dat is echt waar. Zeg, wat drinkt jij eigenlijk? Oh, wat? Heb jij geen drinken gekregen? Ik pak hier gewoon dat water, omdat... Allee, kom. We gaan een keer reclame maken voor de Bombay Bramble. Dat is rode gin. Wat denk je? Top. Dat is blackberry en raspberry. Lekker. Maar je moet er voor mij geen ijs in doen. Nee? Koud genoeg. Dat is heel goed, want ons ijs... Ik dat graag warm. Ja, doe maar warm. Is dat een glas... Ik heb dat dus nog nooit gedronken, hè? Je moet dat nou niet puur drinken, schat, maar... Ja. Weet je wat het is? Als ik dus één glas alcohol drink, dan word ik schend... ik vind mezelf heel vrolijk, maar de omgeving niet. Oh, ah, ja. Dus dat je, dat je weet dat er dus van alles kan gebeuren. Wilde jij er tonic bij? Of wilde jij dat puur drinken? Nee, ik kon dat niet puur drinken. Dan moet jij hier iets van pakken, want ik mag dat niet aan u geven. En daar is de... Ja, er stond er een naast, hè, maar misschien wilde ze een andere. Hè. Er stond er nog... Zijn, hij zit in Antonie zo'n match. Het stond ernaast, maar er stond er nog ander. Moe je er niet zo? Moe je niet? Wie zijn programma is dat hier? Tom, moet ook iets zijn? Dankzij wie? Hij moet nog spelen. Ja. Ja, ja, het is dankzij jouw man dat dit allemaal gerealiseerd is. Absoluut. Maar dat heb ik nu al 4 weken op rij gezegd. Het is nu mooi geweest. Ja, maar voor de mensen die het gemist hebben. Oké, het is allemaal wel een tenue. Het is zijn schuld. Ja, schuld, ja. Niet dankzij hem. Het is zijn schuld dat ik hem nu zie. Want het is wel tof. Ja, leuk, hè? Ja, ik kan alleen nog iets voorzien van de chauffage. Ja, maar wie ging er nou denken dat het ineens van 27 graden naar 7 ging gaan? Het hoort vol zomer te zijn nu. Nee, eigenlijk niet, hè. Maar we zijn het al zo gewoon. Nee, dat is waar. Dat is waar. Maar het is goed, hè. Allee, ja. Ja, nu over het weer, zo. Mm. Over het weer. Oké, okay, maar voilà, laat het ons vooral over niets hebben. Ja, over het... Maar stilkens. Ah. Ja. Zo gewoon zwijgen, zo. Ja, maar ik wil toch iets vragen. Maar hoe was dat tussen jullie met Nathalie en... Allee, ja. Bork. Ja, ik wil dat graag weten. Maar waarom? Hoe was dat met zijn relatie, hè? Ah, ja, ja, ja. Nee, nee, maar jij bent toch wel een tegenpool van haar, toch, hè? Ik ja, voelt dat zo? Ja, echt. Ah, ja. Ja, ik heb haar 2 keer ontmoet ondertussen, denk ik. Ah, ja. Ja, jij bent echt wel de kom, hè? Ja, maar dan... we dachten toch lange tijd dat wij elkaar aanvulden, dus dat is... Mm-hmm. En dan blijkt op een gegeven moment dat dat niet meer zo is, hè. Ja. En hoe lang zijn jullie al samen geweest? Zo zelf nu ook beginnen graven. 10 jaar. Ja. 10 jaar getrouwd waren wij. Ja, juist. Ja. En dan, voilà, klaar. Ja. Ja, see, zo gaat dat in het leven, hè? Nee, dat hoeft zo niet te gaan, hè. Nee, maar zo kan het gaan. Ja, ja, zo kan het wel gaan. We hadden toen niet een therapeut die we nodig hadden. Voilà. Met zo'n kaart, met een prik. Ja. Ja, met een gatje in. Nee, maar god. Hadden wij nu een kaart met een gatje gehad? Ja, voilà, dan was het opgelost. Maar wauw, ja, het is dat. Nee, maar ik vind liefde een heel interessant thema. Maar goed. Ja, heb jij voor Rola nog iemand anders gehad, Ingeborg? Ja, Stef, hè. Juist, hè. Maar zijn er veel mensen die dat weten? Van mijn dingen wel. Die jong zijn, weten dat niet. Allee, die nog maar geboren zijn nu. Dus dat is 30 jaar geleden. Hè? Of 32. Ja. En zaten jullie samen in de klas? Ja, ja, wij zaten op Herman Terling. Hè? Jij ook? Hè? Ja, ja. Ik had les van Stef. Stef was... Toen al les? Wacht. Zeg, wat denk je dat hij niet is? Ja. Wacht even. Wacht. Ja, dat was na u dat ik daar was. Ah, ja, sowieso. Hè. Ja. Ah ja, want als Stef les... Stef zat in mijn klas, hè. Dus... Ja, ja, natuurlijk. Ja. Ja. Maar dat is juist, die had een paar jaar eigenlijk meteen daarna al lesgegeven, dat klopt. Ah, ja. Of misschien 4, 5 jaar, ik weet het niet. Ik weet bezieler was die dan ook zo. Bezieler. Ja, het schijnt dat bezieler ik wat doof word, hè, gasten. Echt waar, hè. Mijn vent zegt dat ik doof. Ja, maar ik spreek me. Ik wou echt juist wat blief vragen. Nee, maar het is echt... Heel lang gezegd dat toch, hè. Ja, dat zit er niet. Is hier niet, ja. Ik ben onlangs naar De Naakte Aap geweest... Ja. Dat is zo een, ik heb daar zelf trouwens ook opgetreden. Dat was superleuk. Hoe weet je dat nou weer, Vicky? Want ik kon niet anders een half uur nadenken over... De Costa Sint-Andries. Ja, de Costa Sint-Andries. Dat is zo'n soort van café met een podium in zo, waar rond de tafeltjes. En er... Doe maar. Zo dat mocht ik. Dat was zalig. Dus ik heb met de Victor en met de Anthony
daar naartoe. In het eerste uur stond een vleugelpiano en dan vik met zijn gitaar. En Anthony zo wat drummetjes. En we hebben zo wat liedjes gezongen. Er werd tussen gepabbeld. Je laat maar komen. Dan stellen de mensen vragen. Je zo, dat is kwijt niet tof. En dan kunnen ze papiertjes invullen met vragen in een mandje gooien. En in het tweede deel beantwoorden gewoon die vragen. Er waren vragen bij van wat is je favoriete K3-liedje? Tot wat vind jij van Michael Jackson? Heel die affaire. Zo, dat allemaal. Dus heel tof. Dat ik echt op een in het begin dacht ik, oh nee, en ik kon dat niet vol krijgen. Een uur volgebabbeld. En op het einde dacht ik, oh nee, ik wil nog. En we waren echt al over. Maar ik ben dat gaan doen nadat ik naar Stef Bos ben gaan kijken daar. Die heeft dat ook gedaan, die naakte aap. En dat was zo tof. En heeft zoveel dingen verteld van vroeger. Dat is zo plezier. Of je hebt je zo wat beter leren kennen daardoor. Echt tof. Ja. Dit gezegd zijnde, Stef Bos was ook een toffe, maar voilà. Dat is geen vergelijken. Nee, dat is niet. Dat is buiten categorie. Hè? Ja, ja. Ja, nu kom op gevoelig terrein. Zo. Zeg maar, hoe oud ben jij, Ingeborg? 51? 53. 53. Ja. En Roland is? 66. Ça va nog, hè? 13 jaar verschil, ja. Ja. Ik blijf altijd jonger. Ja, dat wel. Ja. Mijn mama, haar man, is 16 jaar ouder. Ja. En die heeft je leren kennen als ze mijn leeftijd was ongeveer. En dan was die zo een jaar of 60. Dus dan, hè. Maar ondertussen is onze mama 74 en hij wordt 88, hè. Dat is een... Maar eigenlijk, ik ben de oudste. Ik zweer het je. Ik ben op alle vlakken de oudste. Ja, maar als die er maar een keer altijd eet, er al aangemeld. Ja, dan komt hem van daar, dan komt hem van de osteopaat. Dan eet hij met onze... Ja, op dat vlak wel. Ja. Dan is het hem stokoud. Maar op het vlak van echt zo inzicht en zo, vind ik dat ik echt veel ouder ben. Ah ja, gewoon volwassener. Ja, hij is gewoon nog een kind. Ja, mannen blijven kinderen sowieso, ja. Mijn lief is ook 27, hè. Juist. En hoe oud ben jij? 31. Nee, 41. 41, dus wij schelen ook 14 jaar. Ja. Ja, en vorige week nog, die rijdt paard en die is op een manege. En toen was er toch iemand die zei, die man die altijd bij u is, is dat uw papa? Oh, nee. Ja. Dat meende niet. Dat is echt waar. Dat is gebeurd. Allee. Ja. Dat is nu toch wel heel... Ja, maar nu is mijn baard misschien zo wat getrimd en is het wat beter, maar... Een paar weken terug was het misschien zo wat... Oké. Dat vind ik nu toch wel heel extreem, hè? Dat zou nou wel... Ja. Ja? Maar ik heb haar nog niet gezien. Ziet zij er zo jong uit? Nee. Ja, ze ziet er haar leeftijd uit. Heel mooi, vooral. Ze ziet er haar leeftijd uit. En ik zo wat... En jij ziet... Nou, allee. Maar jij bent nog nul grijs, hè? Ja. Niks. Allee, ja. Nee. Maar dat is nu de tweede keer al dat dat gebeurt. Ik ben met haar zo in Oostenrijk gaan paracelen, of hoe heet dat zo? Bij iemand, dat je zo voor iemand hangt en dan met de parachute naar beneden. En we zijn zo aan het vliegen en Lena die vliegt daar beneden in het dal. Zo. Ik moet al lachen. En die mens die zegt ineens zo, okay, now we fly towards your daughter. Oh. Echt? Ja, echt waar. Ja, yeah, I don't have a daughter. Ik dacht, allee. Jong. No, my girlfriend. This is my girlfriend. I'm young. En dan zo in het midden van de lucht zo heel die dingen toch roepen. No, it's my girlfriend. Ik kan ergens op. It's my girlfriend. Oh, hilarisch gewoon. Zalig eigenlijk. Ja. Top. Die kleine anekdote. Dat is echt goed. Tof. Mijn man is 5 jaar jonger, hè. Dat is omgekeerd hier. Dat zou je natuurlijk niet zeggen, maar... Nee, die is al zo grijs als een duif vanaf een 24. Zo grijs als een duif. Maar die zijn papa had dat ook, hè. Maar die had gigantisch veel haar, maar spierwit. Dus kaal zal hem nooit worden, maar wel heel grijs. Maar ik vind dat mooi. Er zijn veel mensen die vragen aan hem... Zeg, waar laat je dat kleur? Wat voor kleur is dat, dat je erop zit? Ik denk. Ah, ja, dat is, maar het is helemaal in, hè. Ja, wij. Zie, en wij zitten er zo aan te kijken en niemand ziet hier. Ja, maar de mensen weten hoe dat er maar uitziet. Ah, ja. Zie ze er allemaal staan met je mondmaskertje. Ah. Ik heb heel weinig grijs haar, by the way. Trouwens, ik ben dan van de week naar de kapper gemoeten, hè, voor een akkoord te zetten met familie en zo. En ik moest dat met een uitgroei laten doen. En dan heb ik 4 maanden of zo, als ik niet naar de kapper geweest. En ik had gewoon geen grijs haar. Knap. Ik toch even gezegd hebben. Ja, dat is belangrijk. Belangrijk. Belangrijke informatie. Ik vind dat ook. Dat in samenspraak met die twee katten dan.
Allez, begint te komen, hè? Begint te komen. Ja, het is niet waar. Zeg, dat glas is al bekend leeg. Oh. Maar ik heb dan plezier, de rest niet, hè? Maar goed, ja. Ja, maar als jij plezier hebt, wij ook, hè? Ja. Maar nu dacht ik dat jij dat puur aan het drinken was. Maar nee, dat is... Er zit toch niet een beetje paniek. Ja, en mag je het geen ijs? Moet je echt zeggen, ik vind dat wel lekker, maar het is een beetje limonadeachtig, toch, hè? Dat is het gevaar, hè? Ja, het is zoet, hè? Ja. Het gaat zo snel. Ja. Dat is het gevaar, hè? Ja. En ik heb nog niet gegeten. Ik ook niet. Woehoe! Ja, maar echt waar. Ik moet echt een beetje ontspannen. Ik heb zo'n ongelooflijk intense dag achter de rug. Ja? Echt ja, waar? Jong. Volle dag. Dus het is goed. Ja, ja, ja. Even lossen. Maar heb jij de voorbije weken en maanden gewoon kunnen doordoen met wat je bezig wordt? Nee, ook niet echt. Nee, ik start nu pas maandag op met de yoga. Dus ik heb hier aan Anthony jullie gelpaal gevraagd. Zo'n super mega toffe paal. Cool, allee, hè? Heb je dat gezien? Nee. Dat je handen kunt wassen. Hoe heet dat? Een dispenser? Ah, de gelpaal. Ja, die gelpaal. Ja, dat is... Ik dacht, wat is dat? Zo'n professioneel ding. Ik wil dat echt in de evolutie. En het schijnt dat we eentje mogen hebben van jullie. Ah ja? Heet hem gezien voor hoeveel? Nee, maar dat is een schrijnwerker of zo'n bevriende schrijnwerker die dat gemaakt heeft. Ik vind het heel mooi eruit zien. Want dat stof, hebben we. Ja. Dus maandag starten we. Ja. Na bijna 3 maanden, ik heb dat nog nooit meegemaakt. Dus bijna 3 maanden heeft het heel spel is gesloten geweest. Onze secretaresse, onze vief van de site, iedereen zit thuis. Al die tijd. Dus dat was wel heftig, hoor. Ja, ja, ja. Wat ik dan wel gedaan heb, is online 3 yogalessen, Zoom-sessies, meditatie. Ja. Wat ik de eerste 2 keer zoiets had van, dit kan nooit. Nu, dat is precies alsof dat die allemaal in de zaal zitten. Dus ik kan daar veel gemakkelijker mee verbinden dan dat ik ooit gedacht had. Ik had een pakken weerstand. Maar nu mag het terug in het echt. Nu mag het terug. Vanaf 8 ook. Ja. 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 Dus maar denkt u niet dat bij de laatste. Ja, maar denkt u niet dat dat nu... Alleen nu misschien dat niet, maar gelijk dat de James hier onlangs vertelde op de boot, die hebben heel die reeks gemaakt zonder cameramensen. Denkt u dat nu niet zo van... Goh, als het zonder kan, dat er gewoon mensen... Minder mensen gewoon nodig zijn. Allee, is dat niet juist erg? Nu, dat kan niet. Hè. Yoga online is wel tof, maar het is nog altijd maar beter. Ja, het is dat. Maar als je dat merkt in die sector, van, eigenlijk kan het wel. Ja, er zijn dingen die wel gaan veranderen, vermoed ik. Ja. Ik moet ook wel zeggen, dus vanmiddag had ik een meeting met de mentor voor mijn scriptie van NCOI. Dus ik heb het effect van meditatie gemeten bij 6 maanden. Ja, op 6 maanden met 60 mensen, voor en na. Dus met een urineonderzoek, een stoelgangonderzoek. Echt zo gaan kijken naar de waardes. Onwaarschijnlijk interessant. Hé, maar wel pittig. Vooral rond statistiek, jongen. Dat is echt... Ik heb daar een beetje grijze haren van gekregen. Ah, ja. Wow, in elk geval, er was meeting vandaag. En daarvoor reed ik vroeger naar Rotterdam. Ah, ja. En nu besef ik eigenlijk dat perfect met een Zoom-meeting. Ja. Allee, en dat is heel helder en gemakkelijk. Dus die dingen moeten... Ja, dat zijn de goede dingen. Dat zijn de zowat thuiswerken. Ja. Dat is toch allemaal... Ja. Dat bespaart zoveel tijd uit. En dus daar ben ik wel over uit. Maar het contact is toch wel zo ongelooflijk belangrijk. Maar natuurlijk, wij mogen pas starten met 10 mensen. Dus dat is nog niet te zot veel. Nee. Dus ja. Ik had zo gehoopt dat er een moment ging komen waarop dat iemand zei van... Alles mag vanaf nu terug exact gelijk ervoor. Gaan. Dat je ineens iedereen kunt vastpakken, maar dat is niet. Dat is zo ik vind dat niet tof. Ik wil die euforie een keer voelen. Ja. Maar zou je het durven, mij nu knuffelen? Ja. Maar ik doe het niet. En ik doe dat niet voor u, ik doe dat niet voor de mensen, ik doe dat niet voor iedereen. Voor Mark van Ranst en zo? En al die beelden die tegen je gebruikt kunnen worden, daarom sowieso, ook? Ja. Maar ik zou dat... Ik zou. Oké, dat vind ik tof. Zouden jij... Nee, ik niet. Ik vind dat toch wel ongelooflijk belangrijk worden, hoor. Allee, dat we dit... pas op. Ik voel ook wel contact. En wat ik dan doe met mensen, als ik zo na een sessie, dan doe ik dit, hè. Hou je goed, zelf. Hè. We knuffelen, hè. Ja, voel hem? Ja. Zo. Dat is niet zelden, maar... Zo. Zo, oogcontact en dit, hè. Mij helpt het een klein beetje. Maar het liefst van als ik al... Zullen we rugknuffels kunnen beginnen? Of zo? Nee? Ja. Rugknuffels? Rugknuffels. Ah, ja, dat raakt er niet aan. Want ik denk dan altijd zo... Oké, hoe raakt het besmet? Stel dat ik besmet ben. Ja. Oké. En ik doe dit. En jij doet ze biedt uw hand ook daarop. Ja, en ik heb al lang aan mijn mond weer gezeten. Ah ja.
Ja. Is het pas als je het in je mond hebt gestoken, uw hand, dat je ziek bent? Oh, ja. Uw hand in uw mond en ga stoken. Ja. Ja, ja. Maar ik bedoel, maar ja. Hoe ver... Allee, maar als uw knie dat stukje raakt aan waar ik ben geweest, kun je ja. dan ook ziek worden of moet, maar, dan, maar moet het in ons, uw mond terecht? Bij ons op de set, alles dat ik aanraak of dat wij aanraken, wordt even terug opnieuw gepoetst als je dat terug moet zetten en alles en een klink in de decor die je dan ja. terug ontsmet voor dan een andere acteur eraan komt. Ja. En zelf make-up. Ja, moeten we zelf doen nu. En dan, voor de camera zo. Ja, en dan checken ze boven van make-up, even close. Ja, links van boven, blinkt er nog een beetje. Ja, perfect, zo goed. Up. Terug in je zakje. Man. Vandaag is er iemand in vol ornaat naar beneden moeten komen, omdat ik hier een puist had. Hier. En ja, van... Hij heeft een naam gegeven. Je ziet hem, het is, ja. Hij is groot. Nee, nee, maar het is een naam. Plaske, het is... Wel, het is serieus. En ja, niemand mag eraan komen. En er was ook... En ik kon dat zelf ook niet doen met de... Maar allee, jongens. Het was al waar. En dan geïntegreerd in de scène. Nee, dan is er iemand van make-up van boven naar beneden gekomen in haar masker. En met haar handschoenen. Allee, jongens. En met een grote bezem. Een hoge druk. Om, met een... Man. Zo mega pincet. Een pot poeier. En zo hebben ze het opgelost. Alleen echt waar. En iedereen moest even opzij. En dat stond er nog. En dat stond er nog. Nee, maar het valt mee. Ik dacht dat het gewoon een beetje schaduw was van dat bloemetje. Ah ja, nee. Nee, nee. Smooth. Zo. Nee, maar ja. Met die lenzen wordt dat dan zo... Dat ja. wordt een hoofdrol, hè. Ja, ja. Op de tv. Ja, sowieso. Ja, dat is waar. Maar ik weet het niet. Maar je moet dan... Mark van Ranst is nog niet geweest. Die gast is toch overal geweest? Je moet die een keer uitleggen. Ik weet het, ik wil die heel graag gezet nodig, maar dan wil ik het niet over corona hebben. Allee, jawel, ook wel een beetje, maar... Ah, ja. Gewoon, hey, Mark, hoe is het? Amai. Met de kinderen? Nee, nee, nee. Nee, want die ken je niet zo goed. Dus ik ken je niet. Weet je, iedereen die hier tot nu toe geweest is, zijn vrienden van mij. Zijn echt vrienden. Tof. Omdat je dan kunt babbelen over katten zonder dat dat raar is. Dus maar het is ik... blijft wel raar, hoor. Maar goed, ja. Okay. Maar goed, maar als ik Mark van Ranst uitnodig, dan kon ik zenuwen hebben. En ik kan niet... Mark, excuse me, dat gaat niet, want ik ken die mensen niet. Snap je? Maar heb je niet het gevoel dat je hem al een beetje kent? Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik weet nu al dat de eindejaarsvraagjes in de dag allemaal... Wie, was de man, wie is de man van het jaar 2020? Iedereen van Mark van Ranst die wil. Oh, ja. Niet? Ja. Ik had er niet aan gedacht, maar ja, het zou kunnen. Maar ik, ja. Ik vind dat zo'n beetje erg ook wel voor die mens. Ja, die is plotseling gebombardeerd tot allee, dat is de bekendste persoon van heel België. Ineens, zonder dat hij dat heeft gewild, denk ik. Ik vind dat zo wel... Ik niet dat het erg vindt of zo. Ik vind dat een heel relaxed daar zit. Ja, doet dat goed, hè. Ja. Zo. Maar ja, doe ik het maar, hè. Je gaat studeren voor viroloog. En ineens in 2020 zit elke dag op de televisie. Ja, maar dat was het niet. Goed gekozen. Ja. Goeie job. Ja. Zeg, heb jij buiten familie veel moeten rateren voor de corona? Nee, ja, alles lopend wild. Je had mama Mia natuurlijk gewoon... Nee, dat was... Ja, wist op verand. Chanske. Zeg, die ging meedoen in mama Mia. Ah, en ik doe niet een mee. Week voor de première of zo zit. Het is goed geweest, ik kon het niet doen. Hey, ja, dat was niet lang voor de En dan hebben ze twee keer gespeeld en dan... Ja. Jij wou niet meer doen. Nee, nee. Dus ik was beginnen repeteren. Ja. En dan na een week dacht ik... Dat kan ik niet. Moest je zingen? Ik moest één liedje zingen, ja. Dat was, en lag het daaraan? Of daar zijn ze daar nog niet goed van. Is dat? Ze hebben eigenlijk vriendelijk gevraagd of dat jij wou opstappen. Vind het erg als iemand playbackt? Nee. Nee, nee, dat is niet waar. Maar... Dat was wel wereldnieuws, hè? Zie, ik heb dat weer gemist, hè. Ik kan dan soms niet op planeet Aarde zijn. Kun je me even een beetje bijbrieven? Ja. Dus, wat gebeurt er precies? Dus ik was familie aan toen. Ja. Hè, dat, en loslopend wil tegelijk. Ja. En aan het mijn restaurant nog. En dan dacht ik ga er nog een musical bij doen. Ja. Want dat wou ik wel echt doen. Ja. En... Op de planning klopte dat allemaal en dacht ik van ja, maar als ik dan aan het repeteren was, dan merkte ik dat ik niet de beste musical zanger en acteur ben. Okay. Dus het was dacht echt ik, ja, nu moet ik hier een inhaalmanoeuvre doen ten opzichte van al de rest hier. Ik haal dat niet. Hè, zo. Dus alleen maar stress en alleen maar denken, dit wordt een ramp. Dus dan heb ik wijselijk besloten om het niet te doen. Maar ja, nu gaat die voorstelling natuurlijk... Nee, ik heb aangezien gisteren nee. van een broer bij familie. En die zei, we hebben onze première gespeeld. En de dag daarna nog één voorstelling voor dan de helft van de mensen. Maar, want toen mocht het nog maar tot...
Zij nu is het gedaan en alles wordt waarschijnlijk gewoon een volledig jaar opgeschoven. Dus, het is wel wat, hè. Maar het is raar, hè? Want er zijn veel mensen die zeggen van oh, in het begin had ik het er moeilijk mee, maar nu begin, het zo, begin ik zo aan mijn draai te vinden en nu begin het leven terug. Ja. Bij mij was het juist andersom. Ik had in het begin vond dat eigenlijk top. Ik dacht, het is goed weer. Beetje een langgerekte vakantie. Ik kan eens wat dingen doen waar ik al heel mijn leven zin in heb, maar nooit een tijd voor heb gehad. Ik zou beginnen kussen. Ik heb ontdekt dat ik dat leuk vind, dat ik dat goed kan. Maar dan had ik ineens door na een week van maar wacht, die wc is wel gekust, maar na twee dagen is hij terugvalt, dan moet ik het terug doen. Ja. Oké, dat blijft niet zo. Nee. En dat vond ik niet meer zo tof. En dan, weet je, mijn schoonmoeder is hier normaal altijd. Die helpt altijd. Er was een applaus in de keuken en alles. En de sky eten geven, die katten, die non, noem maar op. Die is er niet, nu niet natuurlijk. Dus ja, dat kwam op mij terecht. Dus ik heb heel veel respect gekregen voor huismoeders, trouwens, by the way. Dus dan denk ik soms morgens zo. Dan ga ik vandaag eens die kast doen van de sky en alle kleren die te klein zijn, ga ik een keer weggooien. Maar wacht, ik kon eerst even hier de gewone dagelijkse dingen doen. Met andere woorden, de keuken opruimen, afwasmachine in en uit laaien, de wasmachine opplooien, up in de dingen. Strijkmand naar de winkel. Blubblubs. En dan is het 8 uur s'avonds en ben je kapot. En dan denk ik, ging kast van de sky zijn kleren. Wat kan niet meer. Dat is zo vermoeiend. Ja, maar dat is zo. Ik heb nog altijd niet aan die kassen begonnen. Nee, Zijn jij aan die kassen al begonnen? Ja, ik heb zo iemand. Hè, wij hebben het er eens over gehad. Een opruimcoach. Maar jij een ander als ik, hè? Ja, organize. Hebben jullie een me. Coach om ik op heb... te ruimen? Meen je dat nu? Ja, ik heb een coach om op te Echt, ruimen. Echt waar? Ik ook een hele kolle. En die heeft een boek geschreven die heet YOMO. En eigenlijk is het FOMO, Fear of Missing Out. Hey, als je schrik hebt dat je het gewoon mis. Deze heet YOMO, The Joy of Missing Out. Dat is dan natuurlijk keer op rij dat ik de reclame voor maak. Oh, mag ik ook nog eens? Organize me. Wacht. Charlotte van Organize Me. Kun je me weer even bijbrieven? Dus ja. Wacht, hè. Dus, wat is dit nu al? Dus Nelen heeft een boek geschreven over rust in je hoofd, evenwicht in je leven, ruimte in je huis, of andersom, ik weet het al niet meer. Dus het in ieder geval, schot hem erover. En dan zo weer met dat glas en zitten lachen. Ja, precies. Zo. Haal Roland in huis. Haal Roland in huis en het is proper. Ja, maar het gaat niet over proper. Het gaat over die onrust, die chaos in mijn kop. Ik weet gewoon niet... Weet je wanneer ik het meeste stress heb? Sorry dat ik Colin niet laat babbelen, maar... Weet je wanneer ik... Nee, vertel. Het meeste stress heb? Als ik een dag niks te doen heb. Als ik niet moet werken, dan heb ik het meeste stress. Ja. Want dan weet ik niet... Wat ik eerst moet doen, wat het belangrijkste is. En ben ik een hele dag bezig met na te denken wat ik eerst ga doen, zodat alles klopt en in de plooi valt. En het is ineens 10 uur s'avonds, ik heb niks gedaan, ik ben kapot. Ja. En heel dat huis stond nog te dansen. Verschrikkelijk, dus dat gaat over de chaos in je hoofd. Ik ben even aan het parafraseren. Verschrikkelijk, hè, Karen? Hoe erg is dit nu toch? Oh nee, dat mag ik er niet bij zeggen. Verschrikkelijk, ja. Ik wil eigenlijk een veel kleiner huis. Nee, dat is een leuk huis hier. Ik weet het, maar het is zo gedoe allemaal. Ja. Dus dat zwembad overigens met een tennisleraar. Wat lief? Je moet het leeghalen, opruimen. Ik weet het. Met een tennisleraar, die had zei zo... Ik wist niet dat je een zwemvijver had. Die had op een foto gezien. Zeg, dat hebben wij niet, we hebben een zwembad. Huh? Nee, dat was een zwemvijver. Er groeien beesten in. Ondertussen, ja, maar ja. En dan moeten die mensen van Holland komen en die zijn dan druk bezig. En tegen dat die er dan zijn, dan zien die... Oh, die kas is kapot van dat zwembad. Ah, dan zullen we moeten terugkomen. Ah, terug naar Holland en even kas laten. Maar tegen dat wij in dat zwembad kunnen, is het winter. Zo snapte. Ik wil gewoon in een witte blok wonen waar er geen spullen zijn. Oh, dat doet ze. Wij luisteren wel. Ja. Wij luisteren wel. €150, alsjeblieft. Ik denk, sorry, zou je toch geen leuke klik vormen met mijn man? Denk ik dan. Nee, echt waar. Rolanke, die doet zoveel in huis. Ik zweer het je. Ja? Ja. Zou je niet zeggen, hè? Nee, maar die is nooit thuis. Ja, als hem dan thuis is. Als hem thuis is, ja. Hij heeft dat nodig om rust te krijgen in zijn hoofd. Ik kan in de chaos rust vinden. Oh, nee. Oh. En Anthony ook, dan komt hij thuis. En dan doet hij zo, hè. Dus dan ligt hij een heel nieuw prommel in de zetel en dan doet hij zo. Ja. Up, en dan ziet hij tv. En dan denk ik, wat? Hoe kun je nu op je gemak tv zien? Als er zullen staan, dat gaat... Ja, dat is mannelijk, zeker. Ik weet het niet. Ongelooflijk. Ja. Lief, als je aan het zien bent, het is overal zo. Oh. Ja, ik heb dat ook. Ik plof mij like Anthony neer en dan mijn lief die zegt... Ja. Wat ben ik? Okay. Ja, ja. Uw meid? Snap ik. Dus je dochter is aan het kijken. Maar... schatje, niet te laat.
De papa komt direct terug naar huis. En ik vroeg juist zo. Zo is er iets waar je niet over wilt praten. Dan noemen we dat. Het is zo incest. Allee. En nu is het met de papa komt weer naar huis. Ja, erg hè. Oh. We moeten nog iets verstandigs zeggen ook van. Ja, dat vind ik ook. Ja. Ingeborg, is dat nu dan? Ja, dus mensen, als je eenzaam bent, kom naar de evolutie. En wat is dat, de evolutie, Ingeborg? Evolutie. Dat is je gin. Dat is zo perfect. Het begint. Oké, de opname begint nu. Jij moet nog zingen, ze weten. Ja, maar het is een heel gemakkelijk liedje, Gratitude. Ja, of we doen die een Halleluja nog eens. Ik ben nu ook al wat, ik kan het beetje al wat sneller. Ja. En ik ken mijn tekst al. Dus. Nee, maar echt waar, veel mensen zijn eenzaam. Ik ga weer onder mijn voeten krijgen vanavond. Maar hij weet dat, in je glas. Ik was een keer met Geert de Vlieger. Geert de Vlieger. We zaten dus op restaurant. Ken je Geert de Vlieger? Ja, maar genoeg Geert de Vlieger is een journalist. Een doelman. Een doelman. Voilà. Voor hun tijd. Maar die is ook journalist. Ja. Een toffe gast. Bon. Dus we gaan eten met Geert de Vlieger. Want die kennen we al van heel lang. Dus, en op dat moment, noemen we hem help, nee. Felani. Ja. Felani had gekozen voor het geld en was naar China vertrokken. Juist. Klopt. Bon. Klopt. Witzel. Witzel. Maar dat is ook een beetje dat. Dat is meer Witzel. Neem me nou maar dat. Bon. Maar Felani is ook naar een raar land gegaan, toch? Ja, maar het is Witzel. Bon. Ik wist niet wie dat was, maar die jongen besliste... Ja. Om in dit leven, want zo denk ik dan, om in dit leven te kiezen voor het geld. Misschien had hij in vorige levens heel veel armoede gekend. Dus ik check dat dan zo. Van oké, misschien kiest hij nu voor in dit leven voor geld. Dat vinden ze al raar, maar goed. Discussie aan die tafel. Maar ik had dus al een aperitief gehad en één glasje wijn. Dus ik begin dat uit te leggen. Gasten, als die jongen nu voor het geld wil kiezen, dan is dat zo. Maar Geert de Vlieger, die echt, ja, dat is voor voetbalmannen en zo, ja. dat doe je niet. Hey, dat is fout. En ik zei, dat kan toch? Allee, bon, dat was een discussie. En dan begin ik zo erover te gaan. Ah, ja. En dan begin ik met mijn armen te zwaaien. En flats, dat glas om, in een restaurant. Hey, en dan zei mijn vent, we zijn naar huis. Het is klaar. Boom. Het is nu gedaan. Het is goed nu. Het was nog voordat je ze beginnen eten? Nu. Ah, nee, oké. We hadden al iets gegeten. Ja, om maar te zeggen dat... Dus één glaasje is goed. Eén glas is genoeg. Jullie waren nu getuigen. Ja. Zo makkelijk was het. Oh, geweldig. 36 graden. Je zit er. Ja. 36 graden. Je hebt koorts, Ingeborg. Je hebt koorts. Maar, bon. Maar ik nog altijd, als ik de Geert zie, vind ik nog altijd dat ik gelijk heb. Maar hij ook. Ik heb zoiets... En begin jij er dan terug over? Ja. Weet je nog, 3 jaar geleden... Zo, nee, dat weet ik niet meer. Maar ondertussen is het al terug, toch? Ja, die is ondertussen. Ik zie zo de redactie knikken. De Calo en Roland. Ja, hij is terug. Zo alle mannen, alle voetbalmannen niet. Ja, en ik weet er natuurlijk niks van, maar ik heb wel een mening of zo. Ja. Over het mens zijn van die... Maar wilde dan gewoon uw mening meedelen of wilde je de anderen overtuigen van uw mening? Sowieso het laatste, ja. Ja, omdat ik vind dat dat ook relevant is. Ja. Dat stukje van, oké, als die een mens voor het geld wil kiezen, gasten, get alive. Weet je wat, dat is zijn leven, hij is vrij. Of zo. En dat mag dan niet. Ja. Weet je wel dat? Ja. Maar ja, hij heeft hem gebeld. Van mij mag hem. Ja, zie je, kijk. Maar heb je hem gebeld aan Axel? Ja. En heb je gezegd van mijn meudem of van de Geert niet? Heb je dat gezegd? Dat heb ik niet gedaan. Ah, wel, dan is er eigenlijk geen probleem. Dat weten, je moet dat toch weten? Hey, die maakt zijn nummer. Ja, eigenlijk moet Axelletje. Dat er mensen ook aan sturen. Maar je zit al terug. Ah ja, oké. Okay, ja. Het is alweer achterhaald. En heb je veel centjes mee? Maar zie, maar u hoorde dat niet zo vaak gebeurt, hè? Nee. Zo één glas drinken, want nee, dat is dan om de 5 jaar. Dus een keer bij quarantaine en dan... En dan bij Geert de Vlieger. Ja. Bon. Goed, ik ben blij dat ik daar getuige van mocht zijn. Ik ook. Amai, is het geen tijd voor een liedje nog? Ja. Vind ik wel. Je hebt nog 6 minuten, hoe lang duurt dat liedje?
We kunnen dat 6 minuten rekken. We kunnen ook nog wat babbelen over Excel. Ja. Maar het belangrijke is bij gratitude, dus dat we een lijst maken, want ik denk dat mijn man dat niet gedaan heeft. Ofwel, nee, dus niet. Een lijst maken van iedereen die je wil bedanken. Want als ik het goed heb, nu klink ik heel nuchter plots weer, hè? Vind je niet? Nee? Nee. Dus wil je mensen bedanken, Karen? Voor van de voorbije weken? Ja. Moeten we een lijstje maken? Wacht, gewoon even pakken, hè? Rolanke, waar is die stift? Goh, jongen, ik vraag u een lijst te maken. Nu weet hij geen lijst. En dus dan moet ik een lijst maken met de mensen die ik wil bedanken? Ja. En dat mag iedereen zijn van de voorbije weken. Schatke, waar is die stift? Jongen. Iedereen zit hier te lachen. Ja, die lachen me uit. Dat is echt niet tof. Hebben we een biek? Heeft er iemand een biek? Kijk eens aan daar. Ja. Amai, heb jij een lijst klaar in je hoofd? Ik, ja. Schoon. Toppie. Top. Dus, wie wil je allemaal bedanken, Karen? Ik ga van recent naar ver terug. Anne en Roland van het BLMC. Maar dan moeten we er niet bij zitten. Maar... Anne en Roland. Roland. Ja. Ik zeg niet Roland dan, hè? Nee. Anne en Roland van? Het BLMC. En wat is dat dan? Het is het Biological Medical Center in Schoten. En daar zou ik graag een volledige aflevering eens aan wijden. Ah ja. Topmensen. Zij is eigenlijk huisarts. Maar heeft zich zo verdiept in heel veel alternatieve... Ik ben zo bang dat ik nu verkeerde woorden zeg, omdat dat dan teniet doet. Ik ben er een paar keer geweest voor infuusjes, voor vitaminen en al. En ik ben zo dankbaar dat ik die mensen heb leren kennen. Ja. Was je daar vanmiddag ook? Ja. Ja. Omdat Roland zei dat je nog ergens achter iets ging. Ik dacht, wat doet hij dan? Achter een shot. Een shot van alles. Koper? Vitamine C, Koper. Selenium, allez, noem maar op, veel... Top. Gewoon sinds dat ik daar ga, ben ik een andere mens geworden. Super. En nu ben ik de voorbije maanden niet kunnen gaan en ik voelde dat heel hard. Dus ik ben heel dankbaar dat ik vandaag ben kunnen gaan. Dus voilà, dankjewel. En dan wil ik natuurlijk mijn man bedanken, mijn zoon. Antoniska, Nick, Vic. Wacht, want Nick en Vic, dat is ingewikkeld, hè? Nick en Vic. Ik noteer. Ja. En Roland. En Ingeborg. En Jeroen. Oh, ik hoor erbij. Mag ik ook nog iemand bedenken? Ja. Nee, niet, sorry. Jawel, we hebben heel veel mensen. Want iedere keer na gratitude en dan kunnen we weer iemand bedanken. Oh, dat is goed. Ja, dan kun je zo heel veel mensen. Ah, wilde jij? Dus ik wil maar 2 mensen bedanken. En dat zijn mijn ouders. En ik ga direct uitleggen. Toen dat corona begon, hebben die heel de jamtai uitgemest. Oh, en proper gemaakt. Zalig. Ja, mijn restaurant. Ja, ja. Dus die hebben mij helemaal geholpen om dat helemaal proper te maken. En helemaal terug... Van alles netjes gezet om terug open te gaan. Amai, keigoed. Wilde jij dus Rick en Rita. Ja. Oh nee, het is Rick en Rita, geweldig. Ja, en mijn zus heet Joke. Dus wij zijn zo Rick, Rita, Joke en Jeroen. Oh. Zal ik die ook bedanken? Ja, bedank Joke ook. Ik weet niet direct waarom, zo, maar... Ja, dat is tof. Ik ken ook wel mijn mama, mijn papa en mijn schoonmoeder, Manu. Ah, en Stefanie en Eva. Wacht. Manu, schoonmoeder. Hè? Ah ja, maar ik heb haar gezien, hè? Ja. Schatje. En Stefanie en Eva. Stefanie en Eva. Ja. Oké. Okay. En de Andrew. Ja, maar op den duur... Heb jij echt nog veel meer... Ik heb nog wel een paar pagina's. Ja. Andrew. Ja. Andrew. En Kirsty. Wie? Kirsty. Zijn vrouw. Ja, jij weet iedere keer, jij doet dat dan, jij geeft daar uitdrukking aan, hè? Ja, oké. Okay. Oh, zoveel mensen nog. Ja, maar we kunnen ook, zou je je kijkers ook bedanken? Hallo. Ja. De fans. De fans. Vergeet altijd dat er mensen kijken. Ja, de mensen kijken mee, kijkertjes, volgertjes. De volgertjes, de kijkertjes, de fansjes. Kijkertjes. Nee, ja, we weten wel, hè? Maar we vinden het tof toch dat mensen meeleven met je, volgers, kijkers. Op hoeveel minuten zitten we? Ja, dat is het. Oké. Okay. Goed, zijn we er klaar voor? Sorry voor degene die ik vergeten ben. I love you all. Ah ja, wacht. Dat zet ik er ook bij. Ja. Ah ja. En iedereen die we vergeten zijn. Ik noteer. Je mag meedoen, hè, gasten? Ja. Anne en Roland van BLMC. Oké. Okay. Is het echt je laatste aflevering, ja? Nee? Oh.
Gratitude before me, gratitude behind me, gratitude to the left of me, gratitude to the right of me, gratitude above me, gratitude below me, gratitude within me, gratitude all around me. I'm so grateful, I'm so grateful, I'm so grateful, I'm so grateful, I'm so grateful for Sky, I'm so grateful for Karen, I'm so grateful for Jeroen, I'm so grateful. Gratitude before me, gratitude behind me, gratitude to the left of me, gratitude to the right of me, gratitude above me, gratitude below me, gratitude within me, gratitude all around me. I'm so grateful for Anna en Roland. I'm so grateful for Anthony en Sky. Voor Nick en Vic. I'm so grateful. I'm so grateful voor Roland en Jeroen. I'm so grateful voor de ouders van Jeroen. I'm so grateful voor Rick en Rita. I'm so grateful. En voor Joke. Gratitude before me, gratitude behind me, gratitude to the left of me, gratitude to the right of me, gratitude above me, gratitude below me, gratitude within me, gratitude all around me. I'm so grateful for mama and papa. I'm so grateful for Manu. I'm so grateful for Stephanie en Eva. I'm so grateful for Andrew en Kirstie. I'm so grateful voor alle kijkers. I'm so grateful en alle volgers. I'm so grateful en voor iedereen die we vergeten zijn. Gratitude for you. Dankjewel, Tom. Yeah. Zie. Sky wil ook nog iemand bedanken. Hier. Mij toch, hoop ik. Ja, nee. Lori en Ruben, die zijn ook aan het kijken. Dat zijn vrienden waarmee dat ik aan het spelen was. Ah, van. Lori en Ruben. Dankjewel om te komen, mannetjes. Het was fantastisch. Ik heb mij keigoed geamuseerd. Kom er al volgende week terug? Ja. Oké, okay, top deal. We weten nu de weg. Ja. Echt superleuk. Dankjewel, Tom. Keileuk. Ah, is het gedaan of wat? Is het mee stoppen, ja? Ja, nu is de eindgeneriek. Ja. Ja, hey, Karen, Roland, dat bestaat. Oh, dat werkt dus, hè. Dat werkt hier. School, mannetjes. School, school, school. School. Heb je er nog eentje? Alles is zo. Weinig, maar ja, ik kan er echt niet. Een Jean heet dat ook, hè. Leuk. Oh, en die slappe lach, dat is echt dat, hè. Oh, dat is heerlijk, toch? Oh. Leuk.